de zoon man. Werken? Werken belt. Ja. Maar jij bent dan de eigenaar? Ik ben de eigenaar, ja. Dus je verkeep je bloem? Ja, wij verkopen inderdaad bloemen. Zo'n dagen in de week ben we hier. Van s'morgens 8 tot jongens 8. Echt weer zo? Ja, al sinds mijn jochentje, sinds het station is hier, hebben we die winkel hier al. Net een leeuw. Mijn huid vroeger altijd al in de bloem. En mijn paak al, mijn oerpaak al. Ik weet nog wel dat ze begon met dat zelf aan in te pakken. Nou, prachtig. Ja. Nou, in het begin. Ja, het toont volle mooi. En nu is juist de trend om weer om te gaan op het papier. Zo ben ik nou aan het proberen. Maar toch is dat net precies wat ik voor de geest heb. Als je in plaats van dit, Ja. snap je? We gaan richting de Ja, biologische... precies. Alleen nog met nog even, ik vind het net zo mooi toon. Nog even een ziekje. Maar ja, daar blijf je dus altijd bezig. Ja. Hè, met alle trends gaan mij als het ware. Ja. Nou, Dus dat je is heel wat huwelijken redden. Nou, ja, maar dat neem ik af van wel. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Maar vertellen mensen dan ik wel eens een verhaal van, nou ja, ik heb nou even verprutst. Dus ik Nou ben ja, best, op een station is natuurlijk van alles. Ja, hè? Nou, ik ben een meisje bijna, die komt hier gewoon even blomken, maar ondertussen dan krijg je hele levensverhaal erin. Iemand die een vriendgong is of zo, dat je dan, of jij dat soort verhalen dan net echt? Of dat soort- Nou, wij hebben goede meisjes, dat geeft me natuurlijk veel net pijn, nou. Oh, nee. Met een wat discreet bloemen, nou. Ja. Maar dat zien ze Maar mensen hij wel is eens het van. woord, hij is het woord wat in de gaten denkt van ja, dit is wel heel overdreven. In één keer zo'n 50 dikke rozen. Hem bijvoorbeeld. Maar goed, Weet je hier mal dat wij dat er binnen, allemaal- wij bemoeien ons net mee, wij zijn discreet. Ja. Nou, Ja.